Nu, overdag is het relatief rustig in de Asserwijk Pittelo. Maar 's avonds dan breekt het los. Grote groepen hangjongeren veroorzaken overlast en vallen voorbijgangers lastig. En die dreiging is zo groot dat slechts een enkeling voor camera wil reageren. Er is een hoop overlast. Er worden containers in de brand gestoken. Nou, hier is die van de kledinginzameling is al weggehaald. De bushalt is hier weggehaald, omdat ze ook altijd lopen te ouwe hoeren. Er wordt regelmatig ingebroken in de wijk. Bij ons is het echt gewoon erg in de wijk. Ik merk daar niet veel van, nee. Ik kom hier alleen even boodschappen doen. Maar ik hoor van de buren dus wel dat het zo is. Als het domweg mijn eigen kinderen mishandeld worden, wij doen aangifte en er gebeurt niks, dan ben ik er klaar mee. U zegt van, ja, u wilt liever niet op tv, want nee. U voelt zich dus niet veilig. Nou, ik zou niet graag willen dat ze dat zien en mij dan, het zouden afrekenen of zo. Ja, ik voel me dus niet echt veilig, nee. De politie bevestigt het probleem en zegt er alles aan te doen. Maar volgens inwoners van de wijk is dat nog lang niet genoeg. Gisteren werden straatraces gehouden hier door diezelfde gasten. Gebeurt weer niks. Ze moeten gewoon een kamer neerhangen hier. Dan is de jeugd weg hier. Dan kunnen mensen weer veilig gewoon naar de winkel. Ik zeg tegen de politie ook, je moet ze preventief fouilleren. Gewoon standaard preventief fouilleren. Elke keer als je ziet, preventief fouilleren. Begin daar eens mee. Vanavond morgen dan komt die gewoon een buurtwacht en die mept die hele zooi weg.